Oh, is het vandaag Valentijnsdag? Oh, ik dacht dat het wel zondag was. Wat ziekest? Een Valentijn kaart van mijn vriend. Oké. Is dat moeilijk? Ja, best wel, ja. En van waar is dit? Nou, dat is natuurlijk voor mijn vriendin. Ja. Ben je hier wat romantisch in Snits? Ja, zeker. Ja, meestal, ze komen er toch nog achter dat ze toch nog even doen moeten. Even op laatste dag. Ja, laatste dag. Maar ze gaat het meestal met dit soort thema's, hè. Dat is altijd op laatste. Ga je Jut al een kaartje krijgen? Van wat? Van wie? Ja, wat is die Jut? Oh nee, Valentijndag. Nee, Ja. nee. Nee, helemaal niet. Nee, nog net. Nee. Komt nog, denk ik. Ja? Ja, dat hoop ik al. Ik moet daar eerst wel even hinten. Maar dan komt het goed. Een luchtje gehaald met een tas. Ja. Ja. En was je er blij mee? Hartstikke blij. Het of man overheid, jongen, onder de koffie, maar ze krijgt doen we niet aan. Nee, ga je neer krijgen? Nee, dat hoeft ook niet. Ja, dit is wel een ludiek idee weer even. Ja. En verkeer je ze wat? Ja, ik ben er haast doorheen en ik hier 48 bakjes en er staan nog draaien, dus ik heb mijn best niet in, joh. Na 4 kwam de man nog even langs voor een leuk setje voor een vrouw. Ja, en wat verkeer is dan? Nou, voornamelijk eigenlijk reed. Dag wel. Hij met een kaartje verstuurd? Ja, ik niet. Hij wel. En wat staat erop? Wat heb je geschreven? Nee, het staat gewoon daar. Ik doe er niet zo aan, Valentijn. Nee? Nee, Waarom net? doet me niks. Nee? Het is toch wel heel leuk om een kaartje te krijgen. Ja, dan, het hè? is leuk om te krijgen, maar ik zou het niet sturen. Ja, Ik heb ja, wel ja. kaartjes verstuurd naar mijn kinderen. Dus Kijk, ja. en u heeft niks gekregen. Nee, een kus vanochtend. Oh, ja. Nou, bedankt voor de tip, anders krijg ik ruzie thuis. La, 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 la.